voor Sinterklaas wil ik een roestverstalen mengschaal voor salades. Nintendo, een Wii, een spelcomputer en een Wii en PlayStation. Heel volle Lego, heel Lego staat. Alles wat er bestaat van Lego. Ik wil graag een Wii, een Nintendo, een chocolade, een PlayStation. Hier staat de stoel. Nee. Oh, een jacuzzi, een limousine. Een limousine. En lekkere mannen. Een lijstje maken. Ik wil graag een voetbal en een prom en een sinaasappel. Dat had ik goed graag wat heim. Dat had ik van de morgen in de school kreeg. Met cavia in zijn baltje. En ik kan dan opbinden en dan rente. Ja. Ik wil graag een stabilo potlood en ik wil graag een laserpool en ik wil graag een motor voor Sinterklaas en wat zon en krachten voor een kamertje en een hele stoere ding. Doei, dat wie het.